Nee, dat niet. Er is natuurlijk wegen gebruiken. Dat is eigenlijk... In feite kan iedereen het maken. Ja, onze meerwaarde is ook van de origine is heel wij zijn eigenlijk een technisch handelsonderneming met masterbatch, kleurstoffen, kunststoffen, van ABS, POR, PLA en dergelijke. Dus daar hebben wij al jarenlang ervaring mee. Vandaag nog niet zoals directeur die van jarenlang ervaring hebben. We hebben heel veel ervaring met kunststoffen, met kleurstoffen. Precies, precies. Wij zijn eigenlijk gewoon geneigd van hoe kunnen wij eigenlijk onze kennis die wij hebben totaal andere markten toepassen. En dan hebben we het idee gebruikt. We zijn eigenlijk we kunnen kunststoffen doen, we eigenlijk dat matchen perfect. Zijn we dit uitproberen, maar uiteindelijk hebben we een product gecreëerd, een spoel hier anders. Ja, onze mening op de mening van mensen die we al rond hebben gestuurd, die we ook kennen, hoe die leven in de wereld zitten. Die zijn al door en dan zo rond, hebben we gezegd, je kunt krijgen we dus weten onze elkaar zetten en dan komen we alles, dan kunnen we niet verslechten. Hoeveel kwaliteit ervan. Dat is ook goed, ik zeg op de website. Nee, maar helemaal gek of zo. Nee, maar dat zijn eigenlijk, daar zit onze kennis van. De kennis van de kunststoffen, de kennis van de kleurstoffen. En omdat wij de connecties hebben met onze leveranciers, PLA. We kunnen aan de beste kleurstoffen, we weten wat er ingang in die kleurstoffen. Dus we weten precies van, als we die kleurstof willen hebben, dan moeten we een beetje opsteken. Nee, niet, we zijn niet nieuw in de wereld. Het is gewoon een toepassing. Ah ja, het is wel, ja. Dat is een goede stap.
Ze zijn vanuit de community en vriendschap gewoon een beetje bezig om dat gewoon leuke printjes te maken. Ja, ja. Op zich de, ja, grote stukken, ja, de warping die zit misschien een heel klein beetje valt. Dat zijn dingen die je niet bent. Alleen, ja. And then How could I check that? the number With yours? the number of millimeters. Yeah. When you look at the size Yeah. of that to there, you have only a small, say 2